staat er ook gewoon een mannetje tussen, hè, daar. Oh, meerdere. Hier allemaal. Dit zijn paddenstoelen. Als ze goed vallen, is het een soort paddenstoel. Ja. Oh ja. Die viel goed. Nee, kom eens. Oh, kijk die dan. Die zijn dik aan. Het staat ook echt breed, man. Jij kunt net zoomen. Ja, man. Je hebt breed beeld en normale. Ja, daarom. Dan krijg je alles erop. Kijk, hij filmt toch wel.
Deze is lekker hoor. Nee.